COVID-19, coronavirus. Wat moet je doen als je je ziek voelt? Heb je geen symptomen? Vermijd drukke ruimtes met veel mensen. Volg de preventieve maatregelen. Heb je symptomen? Blijf dan thuis en vermijd contact met andere mensen. Bel je huisarts. De arts zal de gezondheidsautoriteiten bellen om na te gaan wat de vervolgmaatregelen zijn. Hoe voorkom je verspreiding? Geef elkaar geen hand. Nies in de binnenkant van je elleboog of gebruik een papieren zakdoek en gooi dit meteen weg. Was je handen met zeep en water. Als je geen water hebt, gebruik dan een hand sanitizer met minstens 60% alcohol. Blijf uit de buurt van zieke mensen. Raak je ogen, neus en mond niet aan. COVID-19 symptomen? Hoge koorts, hoofdpijn, droge hoest- en keelpijn en ademhalingsproblemen.